De volleybalvrouwen van Snits hebben het seizoen afsluiten met een 3-0 overwinning op Eurosped. Ze eindigden als derde in de competitie. Hoogtepunt dit seizoen wie vanzelfs de bekerwinst. Als regerend bekerwinner maai VC Snits stak om seizoen Europa in, maar dat is om financiële redenen nog net wis. Nou, als uiteindelijk de centratie net op het kleed komt, dan kennen we net al worst, dan zeggen we, je kan Europa net in. Zeg eerlijk met de nationale wijze, want we willen net dat we wel Europa in. En vervolgens, dat was vereniging natuurlijk, dan, die heeft de schuld niet in. Dat willen we net graag. Maar we moeten wel eerlijk wijzen, het team is nou volle meer groeit ten opzichte van 12 hele lijn. Dus in die zin, ze hebben meer jocht op, maar altijd de voorbehoud met de financiën. Ja, mocht het niet lukken, dan snap ik dat ergens verstandelijk ook wel. Mijn gevoel zegt wat anders, maar verstandelijk zeg ik van ja, oké, het kost heel veel geld. Als het niet kan, kan het niet. Maar ja, we verdienen het natuurlijk wel. We halen niet voor niks een beker. Daarin hebben we echt gepiekt, dus we weten dat we het kunnen. We weten dat de groep zo'n beetje helemaal bijeen blijft. Dus we kunnen hiermee verder bouwen. Oud-volleybaltopper Matje de Vries spelen eind 80er jaren heerlijks Europees volleybal. Zij denkt dat deze jonge selectie daar is om een goed Nederlands avontuur. Ja, nu is het echt, we zijn er nu best wel aan toe, vind ik. En dan krijg je gewoon een nieuwe dimensie in Sneek. Dan moet je tegen het buitenland en dat is toch altijd weer iets leuker. Ja, het is toch iets specialer om tegen een ander land uit te komen. Ja, het zou heel goed zijn voor het team. Zeker nu je hem ook zo verdiend hebt. Kun je hem bijna niet ontnemen, denk ik. Dus ik ga er wel vanuit dat het goed komt. En ik weet ook dat heel veel mensen daarmee bezig zijn. Dus laten we het hopen. We hebben tussen de 20 en de 24 hebben we nou binnen aan toezeggingen. Nou, we moeten er 50, 54. Dus in die zin, we moeten de eerste of tweede week in maaien moeten wij zeggen van door het of door het net. Maar ja, ik denk dat we zijn wel optimistisch.